Welkom terug bij de oude camperwereld. Vandaag staan we op de stelplaats in Bonn. Bonn is een hele mooie stad met veel mooie bezienswaardigheden. Gelukkig is Bonn ook bespaard gebleven tijdens de Tweede Wereldoorlog van een hoop bommen. Waardoor er dus nog veel mooie oude gebouwen staan. Helaas heeft de stad Bonn maar één camperplaats en dat is deze. Hieronder in beeld staat waar dat precies is. En op deze camperplaats kunnen maximaal zo'n 14 campers staan. Met een beetje gefrot zouden er nog een stuk of 3, 4 extra bij kunnen komen. Voor de rest, er zijn hier geen voorzieningen. Dus je kan geen vers water innemen, je kan geen vuil water afvoeren. Dus het is eigenlijk alleen een parkeerplaats voor campers. Auto's mogen hier ook niet staan en worden ook gewoon afgesleept als ze hier staan, heb ik begrepen van mensen. Nou, dan gaan we voor de rest eens wat bezienswaardigheden laten zien van de stad Bonn. Oh ja, en er was natuurlijk nog wat vergeten te vertellen over de bereikbaarheid van het stadscentrum, van hier vandaan. Deze camperplaats ligt direct aan de 562, dus vanaf de snelweg ben je direct hier op de camperplaats. Aan de overkant van deze plaats hebben we een busstation en nog niet zo hier ver vandaan kan je ook met de metro de stad in. Let wel even op dat je van hier vandaan de stad in een milieuzone terechtkomt. Dus dan heb je wel een groene sticker nodig. En dus dan gaan we nu echt op pad. Tegenover de camperplaats ligt het Park Rhijnau. Park Rhijnau is een park van 160 hectare groot. En dat werd in 1979 aangelegd in het kader van een landelijk bloemenshow. Vandaag de dag worden er ook heel veel evenementen gehouden. En ook in het park in de zomer vind je verschillende kleinere evenementen als kermisjes en zo. Je kan ook in het park waterfietsjes huren en over het water dobberen. En een van de bekende attracties bijvoorbeeld is de Japanse tuin. Ook is er een lepelbos te zien en het is een modern kunstwerk. Opvallend zijn de 26 Romeinse grafstenen die aan de Romeinse straat staan. Het zijn afgietsels van authentieke grafstenen en altaren die in deze regio gevonden zijn. Want Bonn is al voor de jaartelling gesticht. De 6,5 meter hoge totempaal die je tegenkomt is wel authentiek. Het is een geschenk van Canada. De paal is overigens ter plekke door een Indiaan gemaakt, Chief Tony Hunt. Hij deed er 4 maanden over. Vanuit het park zijn ook 2 opvallende hoge gebouwen te zien. Eén is het gebouw van de post en de andere is het gebouw van de Verenigde Naties. Met de metro kun je naar het Zoologisch Museum in Bonn gaan. Om de hoek van het Zoologisch Museum ligt ook het Villa Hammerschmidt. In het Zoologisch Museum staan allemaal grote dieren opgezet in hun natuurlijke omgeving. Het museum is op maandag gesloten en de entryprijs bedraagt €5 per persoon. In 1860 werd de Villa Hammerschmidt gebouwd door Albert Troost. Albert Troost was een zeer rijke zakenman. De villa ligt aan de Rijn. En 8 jaar later werd het gekocht door Leopold Koenig, welke ook een hele rijke zakenman was. Nou, dat heeft geduurd tot 1899. Toen werd het aangekocht door het commerciëraad Rudolf Hammerschmidt. En die hebben daar gewoond tot ongeveer 1928 en toen werd het opgedeeld in woningen en verhuurd. Na de Tweede Wereldoorlog werd het opgeëist door de Britse bezettingsmacht en die gebruikte dit als administratiecentrums. Na 5 jaar in 1950 kocht de Bondesrepubliek het weer terug van de erfgenamen van de familie Hammerschmidt
voor slechts een bedrag van 370.000 mark. En in 1951 werd hij in gebruik genomen als ambtswoning van de president van de Bundesrepubliek Duitsland. Na 1994 ging alles richting Berlijn en werd deze woning als tweede ambtswoning gebruikt door de bondespresident. Wat natuurlijk ook niet op het programma mag missen is een bezoekje aan de Haribo fabriekswinkel in Bonn. Haribo werd opgericht in 1920 door Hans Riegel, Bonn. Dus de eerste twee letters vormen samen Haribo. En inmiddels zijn ze al te vinden in meer dan 100 landen en hebben ze 16 fabrieken verdeeld over alle landen met 7000 medewerkers. In het centrum van Bonn staat het Alte Rathaus. Het Alte Rathaus stamt uit 1689, nadat het andere gemeentehuis verwoest was geworden. In 1944 brandde het volledig na een bombardement uit en daarna werd het herbouwd. In 1978 verloor het zijn functie. Vervolgens meer naar het midden van het plein komen we bij de Münster van Bonn. Dat is een belangrijk katholiek kerkgebouw in de Duitse stad Bonn. Het werd in de 11e eeuw als Romaanse stiftskerk van het Cassiusstift gebouwd. De kerk werd gewijd aan Cassius en Florentius, twee soldaten van het Tiberiaanse legioen. Een paar honderd meter verderop komen we bij het Beethovenhuis. Het Beethovenhuis in Bonn, Duitsland, is het geboortehuis van componist Ludwig van Beethoven. Het oefent functies uit als museum, bibliotheek, archief, onderzoekscentrum, uitgeverij en zaal voor kamermuziek. Je kunt het bezoeken en per volwassene kost de intreeprijs €10 en voor kinderen is het €7. Nou, we zijn op het einde van de video gekomen. Laat even ons weten wat je van deze video vond. Beneden in de commentaar of het informatief was, of het leuk vond. En abonneer alsjeblieft en druk op het belletje en dan krijg je ook weer onze volgende video te zien. Dankjewel voor het kijken.